Kijkers, goedenavond. Welkom bij een nieuwe aflevering van Focus. Het programma waar het accent gelegd wordt op de activiteiten die voor u van belang zijn. Vandaag in Focus. CARICOM secretaris-generaal op werkbezoek bij president Santokki. EBS-crisisteam moet zorg dragen voor herstructurering. President Santokki installeert werkgroep Pusugrunu. Alle ondergelopen scholen moeten dicht, zegt minister Marie Levens. Minister Acay Bersin kondigt centrale bankcertificaten aan voor algemeen publiek. En vicepresident stelt parlement gerust over kwestie ambassade Jeruzalem. De voorbereidingen voor de 43e CARICOM-staatshoofdenconferentie zijn in volle gang. CARICOM-secretaris-generaal Carla Nathalie Barnett bracht in dit kader op maandag 30 mei 2022 een werkbezoek aan president Chandrika Persat Santokki. CDS-verslaggever Faryl Menso was op locatie en legde het volgende voor u vast. De voorbereidingen voor de 43e staatshoofden-CARICOM-conferentie in Suriname zijn in volle gang. In dit kader heeft de CARICOM-secretaris-generaal Carla Nathalie Barnett een werkbezoek gebracht aan president Chandrika Persat Santokki op 31 mei 2022. Tijdens deze ontmoeting is gesproken over de agenda voor deze conferentie. Ook is er gesproken over het invullen van de voorzitterschap door president Santokki. Verder is er gesproken over actuele vraagstukken rakende de CARICOM-gemeenschap. Kijkt u mee naar het volgende verslag. Suriname is hosting the CARICOM Heads of Government meeting. President Santokki becomes the chairman of the conference on the 1st of July. And so I am here because we are in high gear preparing for that meeting. And it was really to ensure that we have all of the things in place. And one of the things that we do have to have in place is the beginning of the development of the role of President Santokki as a lead head on industrial policy. So a lot of our conversation was about the work that we need to do there. But a lot of the discussion was also about the various things that we need to do to ensure that the meeting is a good one. So we're clarifying the agenda. There are certain things we deal with every time, CARICOM, single market and economy, security issues, all of those things we talked about, because we are preparing for the big meeting in Suriname when all of the heads are expected to come here and talk about all these things. Clearly, the discussion around industrial policy and beginning that work is going to be critical. Follow-up to the recently held agricultural investment forum and expo, that as well is going to be very important. In terms of the regular updates that are provided to heads, the status of COVID, we are moving into a different phase of treating with the COVID pandemic, so we're going to talk about that. We're going to talk about the implementation of the CARICOM single market and economy, and whether or not the things that we set out to do since heads met last time in Belize, if we're making progress on that, so all of those reports will be taken as well. So, and a very important item that's going to be on the agenda this time is also about climate financing, climate change, how we treat with our advocacy on that issue internationally. So it's a very packed agenda, and we're looking forward to a productive meeting here. We are moving into a sort of energetic period. We know that there's a lot that's going to be reported on the activities in agriculture and the upcoming activities in industry. And so we are at a level of operating within the community that's bringing forward a different kind of result. We are looking to stimulate economic development. We are looking to do it in a real way, because one of the impacts of COVID has been a dampening of economic activity. So this is a part of the community preparing to come out of that, but also preparing for the longer run. Op dinsdag 31 mei vond de installatie van het EBS-crisisteam plaats op het kabinet van de president. Een belangrijke taak van het crisisteam
is om de door accountancybedrijf Ernst & Young geïdentificeerde maatregelen te valideren en vervolgens uit te werken in een EBS-herstelplan. Dit EBS-herstelplan heeft als doel het bereiken van kostenverlaging, efficiëntieverhoging en verbeteringen binnen de NV-energiebedrijven Suriname in de ruimste zin des woords. Het plan zal voor goedkeuring uiterlijk 30 juni moeten worden gepresenteerd aan de regering. De president heeft een EBS-crisisteam benoemd die belast is met het valideren van het zogenoemde of zogenaamde bekende Ernst & Young rapport. Er is een rapport gemaakt door Ernst & Young waarin staat wat er moet gebeuren om de tarief aan te passen, wat de tarief moet zijn, lager dan uitgerekend, dat er een herstructurering moet komen binnen de organisatie van de EBS en ook financiële huishouding in place brengen en besparingen en alle veranderingen die nodig zijn om het bedrijf beter te draaien. En wij hebben als taak om binnen 30 dagen, dus op 30 juni moeten we rapporteren, hoe die herstructurering, reorganisatie van financiën, structuur van het bedrijf en governance in place gebracht moet worden. De team bestaat uit de heer Dorini van de financiële econoom, de mevrouw Apinsa van huis uit jurist, juridische specialist, de voorzitter van OOS, de heer Steve Geerlings, die is sowieso de vertegenwoordiger van de arbeiders en kent het bedrijf, de heer Ruel Anijs, ook de financiële man van EBS geweest. En mijn persoon, Sam Meherjan, ook bekende van de energiesector. En we worden ondersteund door de directeur van Energieautoriteit Suriname, de heer Dave Abeleven. En de heer Wirin Ayodhya via het ministerie van Financiën. En verder is daarin betrokken. We rapporteren aan drie ministers van EZ, Financiën en NH. Tariefsaanpassing, verhoging van stroomprijs heeft altijd invloed op de gemeenschap. Wat precies en hoeveel, dat moet verder uitgelegd worden door de energieautoriteit, door de minister van NH en door de EBS en economische zaken. De voordelen zijn dat 1. De kostprijs van stroom omlaag moet gaan dan wat is uitgerekend, zodat de verhoging niet zo hoog hoeft te zijn. Tweede is dat de governance, de verhouding tussen de raad van bestuur, raad van commissaris van EBS en de directie van de EBS en management, dat er een goede scheiding moet zijn, zodat het bedrijf, bedrijfseconomisch, maar ook vanwege governance regels, efficiënt en goed gedraaid kan worden. In navolging van zijn bezoek aan Pusugrunu heeft president Chandrika Persat Santokhi op woensdag 1 juni 2022 een werkgroep geïnstalleerd die zich zal buigen over de noden waarmee de bewoners in dit deel van Suriname te kampen hebben. Het staatshoofd heeft in maart van dit jaar tijdens een kroet te Pusugrunu met het traditioneel gezag van gedachten gewisseld over het lenigen van noden, het gebied rakende. Vooral de wateroverlast is een punt van zorg. De werkgroep wordt geleid door Stanley Dijksteel. Deze presidentiële werkgroep is eigenlijk een uitvloeisel van het bezoek dat de president had gebracht aan Pusugrunu bij Grandma Valentijn. En daar zijn ze overeengekomen dat er uit elk dorp uit dat gebied een vertegenwoordiger zou worden geplaatst in een werkgroep. En vanuit de kant van het kabinet van de president er ook vertegenwoordigers geplaatst zouden worden. En de president heeft ervoor gekozen om ook afgezanten of
afgevaardigden van verschillende ministeries, vakministeries in de werkgroep op te nemen. En de taak van de werkgroep is dus eigenlijk om ervoor te zorgen dat er slagvaardig, zonder ambtelijke bureaucratie, zaken worden aangepakt die daar aangepakt moeten worden, die oplossing nodig hebben voor het leefbaar maken van de mens, van het leven daar in het Matawai-gebied. Dus geen zin de bedoeling dat wij ministeries gaan uithollen. De ministeries die blijven hun taken voor verrichten. Maar om maar een voorbeeld te noemen, als wij zouden moeten kijken naar de rehabilitatie van de weg van Pusugrunu, dan zouden er een heleboel ambtelijke zaken eerst in orde gemaakt moeten worden voordat we aan de slag konden. Maar met deze werkgroep hebben wij kunnen bewerkstelligen dat we in public-private partnership de weg nu al kunnen rehabiliteren. En deze werkgroep is er dus ook om projecten in dat gebied te initiëren en uit te voeren, om samen met de mensen ervoor te zorgen dat de mensen economisch weerbaar gemaakt zullen worden. En nu al zijn er stemmen van de Gramman met name, dat de mensen voor wat betreft de waterbeheersing, dat ze eigenlijk al ready zijn om naar hoger gelegen gebieden te verhuizen. Daarvoor moet de overheid inkomen. En daarvoor zullen wij als werkgroep gaan kijken naar modaliteiten en mogelijkheden om de benodigde fondsen via de begroting van 2023 gedaan te krijgen. Dat wil dus zeggen dat we nu al met de voorbereidingen moeten beginnen om op de begroting van 2023, dat is volgend jaar, deze fondsen te hebben om dit zo'n grote operatie te kunnen uitvoeren. En het zal een pilotoperatie zijn waarbij de mensen eigenlijk toegesproken moeten worden, we moeten overeenstemming bereiken. En dat gaat peer-to-peer, want de mensen die in de werkgroep zitten, die komen ook daar vandaan. En die mensen gaan met hun eigen mensen praten om te komen tot een gemeenschappelijk besluit van hoe gaan we het verder doen. De hevige neerslag van de afgelopen dagen heeft ook in grote delen van Paramaribo ernstige wateroverlast veroorzaakt. Het ministerie van Onderwijs, Wetenschap en Cultuur heeft op dinsdag 31 mei 2022 schoolleiders de instructie gegeven om alle ondergelopen scholen terstond te sluiten. Deze scholen moeten dicht om te voorkomen dat kinderen in vies besmet water moeten zitten. Ook septic tanks zijn onder water komen te staan en wij moeten onze kinderen beschermen tegen ziektes, zegt minister Marie Levens van Onderwijs, Wetenschap en Cultuur. Het besluit geldt niet alleen voor scholen in Paramaribo die door aanhoudende regen zijn ondergelopen, maar ook in de districten moeten scholen sluiten als die onder water staan. De departementsleiding rekent op het begrip van de gemeenschap. De Centrale Bank van Suriname zal op korte termijn centrale bankcertificaten aan het algemeen publiek bieden. Hiermee zullen er voor burgers vergelijkbare mogelijkheden worden geschapen om een goed rendement te verdienen aan hun spaargelden. Deze mededeling deed minister Armand Achaibersing van Financiën en Planning op dinsdag 31 mei in het parlement. In het college was de vraag gesteld waarom participatie bij de veiling van termijndeposito's is beperkt tot banken en er geen deelnamemogelijkheid voor burgers bestaat. Voorzitter, staat u me toe in te gaan op de algemene vragen en opmerkingen die door de leden van uw geacht college zijn gepresenteerd in de eerste ronde. En de eerste vraag betrof termijndeposito's. Er zijn vragen gesteld over de veiling van termijndeposito's. En de vraag was waarom participatie is beperkt tot de banken en er geen participatiemogelijkheid is voor burgers.
Voorzitter, het is goed om het doel van de termijndepositoveilingen aan te geven. Deze is relatief nieuw in ons monetair systeem. Het doel van de termijndeposito's is om de geldhoeveelheid in de maatschappij te beheersen, voorzitter. Ik kan me voorstellen dat dit bij sommigen overkomt als een verkapte manier om geld aan de banken te geven, voorzitter. Maar laat mij hier duidelijk aangeven dat dit in het geheel niet het geval is. Voorzitter, ik zal gelijk daarbij ook toegeven dat het niet zo moet zijn dat alleen banken toegang krijgen tot het systeem van de termijndepositoveilingen. Ik ben van mening dat ook de gewone burger de mogelijkheid moet hebben om een goed rendement op zijn spaargeld te behalen. En waarom zeg ik dit, voorzitter? We weten allemaal dat het in Suriname gebruikelijk is om te sparen in valuta. Als men aan het einde van de maand iets overhoudt, dan gaat men naar de cambio's om zijn SRD's om te zetten in US dollar. Voorzitter, als we de burgers nu de mogelijkheid geven om hun SRD-spaarcenten te beleggen tegen een aantrekkelijke rente, dan ben ik ervan overtuigd dat men daarvoor zal kiezen in plaats van te vluchten in de US dollar. Ik ben verheugd u daarom mee te delen dat de centrale bank op korte termijn centrale bankcertificaten aan het algemeen publiek zal aanbieden. Hierdoor worden burgers vergelijkbare mogelijkheden voor burgers vergelijkbare mogelijkheden geschapen om een goed rendement te verdienen op hun spaargeld. Voorzitter, en daarmee zal ook het vertrouwen in onze eigen SRD sterker worden. We blijven bij DNA. De regering heeft niet goedgekeurd dat er een ambassadeur wordt aangesteld in Jeruzalem, maar wel een niet-residerende ambassadeur voor Israël. Zo deelde vicepresident Ronnie Brunswijk de Nationale Assemblée mede op dinsdag 31 mei 2022. De vicepresident reageerde hiermee op vragen van het college omtrent de vermeende aankondiging van een ambassade in Jeruzalem. De regering gaat volgens de vicepresident niet voorbij aan gevoelens van organisaties. De vicepresident ging vervolgens ook in op de situatie bij het psychiatrisch centrum Suriname. Dank u wel, voorzitter. Voorzitter, ik heb geluisterd naar uw geacht college. De punten die naar voren zijn gebracht. Natuurlijk hebben we geluisterd naar uw geacht lid die heel duidelijk heeft gesteld. Maar we willen hem geruststellen, voorzitter. Zoals er gezegd is in de media, deze regering heeft goedgekeurd een niet-residerend ambassadeur. Israël. En we hebben niet goedgekeurd dat die ambassadeur post gaat vatten in Jeruzalem. Dat is niet goedgekeurd. Ja, dus wat is gebeurd is dat de minister van Buitenlandse Zaken voor een kennismakingbezoek is naar Jeruzalem. Dus dat is gebeurd. En wanneer hij terug is, gaat hij verslag. Dus we horen ook in de media dit en dat, maar duidelijk wat de regering heeft goedgekeurd is een niet-residerend ambassadeur. Ja, en u moet weten dat de president verantwoordelijk is voor het buitenlands beleid. En we hebben alle respect voor alle religieuze organisaties. Deze regering gaat niet voorbij aan gevoelens van organisaties. En dat hebben we ook gehoord gisteren. Ik was bij de president. Ja, en we hebben gezegd, we wachten tot dat de minister terugkomt, maar in ieder geval er is geen enkele twijfel dat er een post gevat zal worden in Jeruzalem. Dus ik wil jullie daar geruststellen. Met betrekking tot PCS, dat er niks is gedaan, geen actie is ondernomen, het is niet waar. Er is al gesproken met de bonden en de directie en wanneer de minister van
volksgezondheid komt of ad interim, dan zal zij, mevrouw Matura ad interim, verder ingaan op de gestelde vragen door de ondervoorzitter en de andere leden over de volksgezondheid. Ik wil hierbij voorstaan. Dank u wel. We zijn gekomen aan het einde van Focus. Bedankt voor uw aandacht. Goedenavond.